Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 24 november. Vleermuizen lopen gevaar bij de bestrijding van muizen en ratten. Daarvoor waarschuwt ecoloog Nanning-Jan Honing. En de vleermuis zit sowieso al in het verdomhoekje, vindt hij. Er zijn gewoon heel weinig stemmen voor vleermuizen omdat ze eng zijn. En zeker met de COVID-crisis waren de vleermuizen helemaal in het verdomhoekje. En daarom neemt hij het voor ze op. Dat is nodig, want in de strijd met muizen en ratten wordt hun schuilplaats onder handen genomen. Ze nestelen zich achter dit soort stootvoegen. En daar kan een hele kolonie achter zitten. Maar die worden vaak dichtgemaakt. En dan zitten de vleermuizen opgesloten. Nee, doe dat gewoon niet. Nee. Verjaag de muizen dus op een zorgvuldige manier. Weet u niet hoe? Let dan goed op. Ja, wees niet slordig met vuil. Dat is ook de allereerste boodschap van ongediertebestrijders. Zorg dat er geen eten is. Dan hebben de muizen niets te zoeken en fladdert de vleermuis vrolijk door achter uw muur. De ChristenUnie in de Tweede Kamer wil dat de test met het nieuwe spoorbeveiligingssysteem in een andere provincie dan Zeeland plaatsvindt. De partij dient daar deze week een motie over in. Door de test rijden er in 2029 4 maanden geen treinen op een deel van het Zeeuwse spoor. Het kabinet heeft eerder al aangegeven, ondanks de kritiek, de proef gewoon door te willen zetten. Actiegroep Borselen tot de kern hekelt de wispelturigheid van het kabinet over de bouw van de nieuwe kerncentrales. Ze reageren daarmee op de brief van afgelopen vrijdag, waarin minister Hermans schrijft dat de Groningse Eemshaven onderzocht moet worden als mogelijke bouwlocatie. De Borselse actiegroep toont zich verbolgen omdat naast Borselen eerder al vrij plotseling Terneuzen als optie werd toegevoegd aan de lijst, net als de Rotterdamse Maasvlakte. Het station in Arnhemuiden gaat de verkoop in. Het gebouw uit 1872 wordt al lange tijd niet meer als stationsgebouw gebruikt. Nadat de laatste huurders vertrokken, werd het een trekpleister voor vernielers. Arnhemuiden vindt gewoon dat het schandalig bij ligt. Je moet je voorstellen, dit is de poort van Walger, daar kom je aan rijden met de trein. En dan is het net of je richting een oorlogsgebied gaat, zoals het niet dichtgetimmerd is. Dus dat moet opgeknapt worden. De hoop is dan ook dat dat gaat gebeuren als het gebouw verkocht wordt. Gelukkig komt het nu aan de markt. Laten we hopen dat er nu eindelijk duidelijkheid komt. Dat die periode van onzekerheid dat het afgelopen is. Inwoners hebben al wel wat ideeën voor de nieuwe functie van het pand. Bijvoorbeeld het realiseren van een woning. Ik denk dat het wel goed komt dan. Dat het bewoond wordt. Minder vernielingen, denk ik. Of het maken van een horecagelegenheid. Ze zijn nu het laatste cafeetje aan het afbreken. En voor de rest is hier helemaal niks. Dus iets van een brasserietje of zo, dat zou wel leuk zijn. De kosten voor het opknappen van het station worden nog geïnventariseerd. Zou u het zelf al willen kopen? Nee. Nee, ik woon hier goed. Is het wat voor u? Voor mij is niks in ieder geval. Nee, precies dan. Nee. Voor de mensen die wel een station willen bezitten, het pand komt na de inventarisatie van de verbouwingskosten op de markt. Het is nog niet duidelijk wat de vraagprijs wordt. Het was vandaag Super Sunday op rugbyclub Oemumenu. En dat is de drukste dag op de club, omdat dan wel zowel het dames- als het herenteam thuis speelt. De jeugdteams maakten daar gebruik van, want zij haalden geld op voor hun aankomende buitenlandtrips. Sommige kinderen die verkopen sleutelhangers die ze zelf hebben gemaakt. En daar hebben mensen ook gebakken en dat verkopen ze. En je ziet sowieso hierachter dat ze een fruitmachine hebben. Daar kan je ook geld mee ophalen. De trips waarbij rugbyclubs in het buitenland worden bezocht zijn voor de jongeren van Oemumenu niet zomaar een uitje, maar onderdeel van het leren om een team te zijn. Wat je ziet is dat kinderen grenzen overwinnen. En dan niet per se de landsgrenzen, maar persoonlijke grenzen. Ja, en samen, dat is het sleutelwoord, het team wordt echt zo sterk. Het is echt heel sterk. Als jullie nou zelf eens mochten bedenken waar jullie naartoe zouden gaan, hè, Minou, op trip. Waar zou jij dan het allerliefst heen willen? Nou, misschien een beetje duur, maar het liefst naar Griekenland. Waarom? Daar is het lekker warm. En jij, Timo? Nieuw-Zeeland. Waarom? Omdat daar de beste team van de wereld speelt. Maar wat de bestemming uiteindelijk is geworden, is nog een petit surprise, oui. Vandaag begon de dag met veel bewolking, maar later in de ochtend brak af en toe de zon door.
Door een storm boven Groot-Brittannië en Ierland kregen wij te maken met een warme zuidelijke wind vanuit Zuid-Europa, wat zorgde voor zacht weer voor de tijd van het jaar, met maximumtemperaturen rond de 16 graden. Ook in de middag bleef het droog en was er een mix van zon en wolken. De wind was voelbaar, het waaide vrij krachtig tot krachtig vanuit het zuidwesten, met vlak langs de kust harde windstoten tot 70 km per uur. Vanavond en vannacht blijft het op de meeste plekken droog, met temperaturen rond de 14 graden. De wind die blijft krachtig waaien met windkracht 6 vanuit het zuidwesten. Morgen zal de wind in de loop van de ochtend wat gaan afnemen en waait matig uit het zuidwesten. In de ochtend en begin van de middag krijgen we ook te maken met periodes van regen. De maximumtemperaturen liggen dan zo rond de 11 à 12 graden. Begin volgende week krijgen we te maken met wisselend weer, met perioden van zon, wolken en regen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.